even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn spoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de verloren zaten. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Dekyu krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Ja, bedankt dat jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier Amsterdam, de zon schijnt. Dappermarkt natuurlijk. Ja, wojo, Dappermarkt Amsterdam. We lopen op de straat, maar natuurlijk. En het is mooi weer, dus dan gaan we wandelen hier op de markt. Om te kijken wat de mensen vinden van de situatie in het land. Nederland, Suriname, waar ook ter wereld. En natuurlijk, niets is zo leuk als de zon schijnt. Iedereen lacht, iedereen is blij. Dus dan gaan we even kijken hoe het hier aan toe gaat. Hier op de Dappermarkt. Iedereen welkom. Wees blij. En wij gaan kijken wat de mensen doen vandaag hier. En dan gaan we een babbeltje houden. Nou, iedereen wees welkom hier op Kulturu TV speciaal voor jou. Ja, bedankt. Hier zijn we weer Kulturu TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. En natuurlijk kijken we op Pedestranamande. En hier hebben we een meneer voor ons staan. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Siegfried Palmtak. Siegfried Palmtak. Siegfried, Faigo, hoe gaat het? Ego. We zijn hier vandaag op de Dappermarkt. De zon schijnt. Wat doe je zo al vandaag hier op de Dappermarkt? Nou, ik ben met mijn werk bezig. Ik ben een marktmeester hier. De marktmeester? Nee. Heel mooi. En hoe gaat zo'n dag hier aan toe? Nou, vandaag is een zonnige dag, een mooie dag. Dus het is hartstikke druk op de markt. En mensen komen hun geld verdienen. Ik ook. Ja, en natuurlijk boodschappen moeten gehaald worden. En u bent geboren in Suriname? Ik ben een echte Suriname. Ik ben geboren in Suriname. 1962, dus ja. Heel mooi, heel mooi. En natuurlijk de marktmeester hier op de Dappermarkt, die moet je altijd goed houden natuurlijk. Ja, pluspunt. Dat is een pluspunt. Maar in Suriname, volg je de ontwikkelingen zoals het aan toe gaat op dit moment? Niet heel erg, maar ja, ik hou me wel bezig, maar niet echt. Weet je, verkiezingstijd komt, dus we kijken, we lopen zeepza. Ja, want we was aan Spanon, de NDP, VHP, en dat soort standaarden. Is je de standaarden? Jawel, maar meer locomoren voordat je een boer moest komen. En volk moest man Jan vrij, moest man dringen vrij, isabi. Dat moest man dat moet belangrijk dan Sumade. Ja. Want als de kinderen moeten naar de dokter kunnen gaan als het nodig is. Medicijn moest dit. Natuurlijk, en dat na boon tori. Dus ouderen moeten goed verzorgd worden, kinderen moeten goed verzorgd worden. En een heel systeem moest go boom. Ja. Zodat is mama Jan dringen vrij. Oké, maar dat is belangrijk. En op dit moment is er een hype. Wasanipsa is er nanonode. Vooral opzettelijk besmet de man aan HIV. Heb je dat ook gevolgd? Ik heb het wel gehoord, maar misaki wara allemaal uhorus nikkel in broko. Ja, of weer die condoom. Of weer die condoom, maar zelfs dat is een beetje gevaarlijk. Hou het gewoon. If jou een vrouw, dan een eigen vrouw. En dan broer je naar de rest. Maar wat vind je ervan dat ze het bewust doen? Dus kotak isab dat die abasani is toch strafbaar? Als man nou een murder, als man nou een killer, als mij gebruiken, push in voor kirisma. Jongen, als aan had hij. En behalve dat, nog de man naar die vrouw kiri toe, dan man pleegt zelfmoord. Heb je dat ook gehoord? De man dat is ziek, maar goed, man doet niks. In de voor mijn mental health binden, in de niks van man dus. Ja. We kunnen niet oordelen. Mooi, ik ben blij dat ik hier met de marktmeester sta hier te praten, hier op de Dappermarkt. Als ik een stand hier zou willen hebben, wat moet ik doen? Ja, sowieso inschrijven bij de marktbureau. Kamer van Koophandel. Dan krijg je een pasje dat je kon naar UNO, dan weet je een precies. En wat is jouw taak voor marktmeester? Want mijn marktmeester is een naam, mij delegeren, mij zitten waar je, wassa waar je, wat is hier in Nederland? Nederland is ongeveer hetzelfde, maar hier heb je administratie. Je wordt ook een landtimonie, je giet maar precies. Je voor wat het nou verkeerd, je moet sporen waggie. Dus ja, van alles en wat. Ja, mooi, maar lekker breed. Het is een hele en een brede taak dus. En, lekker. Mooi zo, thank you. Heb je nog mensen in Suriname die want tak die want mooi look hoe dan was ik hey.
Nou, me bar alles maar wat ode na gewoon go zo'n today. Dat is. Mooi zo, thank you dat je voor de Kamer bent gekomen van Cultuur TV. Wij danken jou en zeggen tot de volgende keer. TKD. Abo, TKD mensen. Yo. Thank you. Ja, brada, sa jou de Baka Cultuur TV speciaal voor jou. En we natuurlijk willen kopen deze Ramande. En hier hebben we een meneer. En die meneer woont hier in Nederland, maar hij komt vanuit Suriname. Die meneer, hoe gaat het met u? Vijf? Wat is uw naam? No, dat is nooit. No, In de Karineng. Oké, in de Karineng. Goed. Meneer, hoe lang woont u in Nederland? Nou, bijna 70 jaar. 70 jaar? Bijna 70. Bijna 70. Sa, ben je voor de extra leeftijd? Ja, nou ja, maar 87 gebouw. Ik zeg, mooi man. Maar 70 jaar hier in Nederland. Dan, wat heeft u zo al meegemaakt van 70 jaar? Langer? No. Ja, dat is beter naar Pengelting. Naar Pengelting? Ja. Ja. Je volgt de situatie nog in Suriname? De situatie weer reden dat. Maar zij is je? No, de regering moet gaan. Als een nou een vervoer staan dat. Nou een onigodo. Aan de staan dat. Die vervoer man. De allemaal. Allemaal? Ja. Ja. In de no de mannen. Ze nou komen op een leg daar ben de fossie. Dus ama moest gaan. Dat zomaar moest komen ja. No kan tegen. Mijn liefde dat hem hebben. Moet je politiek voeten nou. Maar van je vindt nou de grondtappen change. 70 jaar is dat die zei. Grondtappen change, want je is van Rusland regeren of zo wat? Rusland lauw ba. De lauw? Ja. Putin lauw. Maar paf Trump dan? Dat no eden no boom schrijf. Maar dat is allemaal zo, want tomorrow tranga man de lauw. Dat is op sa. De tum dede. Dem dede? Ai. Maar dat is op sa jongen. Of de man dede ook in de sap. Zo maar ik te kabra. Nou. Het is altijd no boom. Dus no one dat is no boom. Ik grond tapu verander. Je not om een jaar dit op een grondtapu bij je dat aan de komoro erg. Ja. Wala mala of zo aan timoro bondi alles maar die daar grond tapu. Maar anego jatref weer. Jatref weer de komoro tranga diefde. Alles dan den dief jasa na voor maar refi. Maar 70 jaar in Holland. Om een lisi gwasen nangba. Ik ga toetrong. Oké, go voor het laatst. Nou, 13 jaar geleden. En waar ben je? Ben je shooting? Nou, shooting. Goluku familie mluka tap foto. Ino goluku. De allemaal na vervoer man. Alles maar na vervoer man. Maar bongaan dame in drie toch? Dat maakt me lachen. Oké, meneer. Je hebt maar eten zijn als hij wat akkoord. Wala mala di de lape, maar tak een fruity weekend. Oké, thank you. Take one mooi day. Als zon is schijn. Fijne dag. Ja, brada. Jouw de Baka Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. En theo dit op de Dappermarkt, dan moeten we natuurlijk altijd Google bij awards en serie hier op de Dappermarkt. Faigo. Lucien? Mina mag je ook, ego emphasie. Rustig. En met bar alles maar odi, de kijkers nasranang, nanga de kijkers ja, dus maar say arki, nanga dus maar sang loka politiek zeep zijn sranang, want ane go boon schreef. Het gaat helemaal niet goed. Verkiezingen kom, dat juist iemand denkt dat een beetje mik zijn niet. Alatik ba, 5 jaar ba ipina densma, dat soort san je mek moro. Ilegi densma, en no een soort conflict de. Guyana effet nanga Venezuela bijna demo feti dema tek tigrifi mij wa yeb deman asa dema de bezig dus dat is eigenlijk ama de neroko boende mai taki mina sap samsanga maar Melissa lo man want Melissa bouwa hier winkelcentrum tapen nanga sarana moni maar of hij kan niks doen kan hij ama no man weet je wat ik maar kan hij het niet mibri ama drink okrosupu. Oké, amang maar er zijn toch adviseurs? De adviseur na SEM, na zo matifama, de mij verrijk den schreefie. De mij tekak amonifa kondre, pa monif IMF de. Hier is een IMF takito, ik ben klaar met Suriname. Im lazy, in lazy. Mijn lezing, de man die zei, nou waarschuwen schreefie. Die kan sap safe sato.
Maar luister nou. Het gaat niet zo goed in het land. Hè? Dus soms maar de frost doen. Want we lopen misschien was op internet. De tv best wel niet dat een meisje praat of een vrouw praat HIV. Ik volg aan dat. Ik volg aan man, maar ik snap dat jongen. Wallo biggie man, te de machi jong meisje, dat de man terwijl im suku you speri, dat je going de fout. Want in een sap sasma abi. Want als ma jongen, als ma zoet kont op you, like biggie man, ibe kan mekasma, dat toch iwan ga bedi nangasma. Na you suka probleem. Suku you kornuitjes, want ibe jongen toe. Mi play huisje toe, dus mi no danga de sanati. Zolang mi be kan meki, manga inap de sandati. Maar kotak jullie vrouw sap dat je abasani. In mag, doe dat aan die. Logo, a vrouw kiseng, a vrouw abeng, maar asap tak jongen walomang de kufkaf, want asma ziet er heel goed uit. En zo man, ama kan mekasma, maar toch amai wang, dat je kisa probleem disi, dat je nom klagen. Want iwan jong kaka, zo de malom jong kaka. Maar jij in Nederland, if je abasan dat hij, en ik ga gewoon bij die sap dat hij abasani, en in de taiga man, je roto. Nou, dat werd ja toch, je roto ja. Wet dat ze naartoe. De manak ala wet panya. Maar de manak ala wet panya? Ala wet panya. De mij rofa kondre no mane guastrafu. De mij zit een presidentcommissie. Zo dat die. Ah, nee, klopt toch. Want nee, klopt. Im denkt dat jongen. Im denkt dat zorg fok op. Want toe belangrijk zijn in een kondre naar onderwijs en zorg. Want onderwijs is de toekomst van morgen. De mensen studeren, zeggen, doe ik abra, want aan mij was 70 jaar, joma tandra kondre tede, en de jeugd moest ik abra. De jeugd moest ik abra, dus dat belangrijk zijn naar de pilaren, naar de fundering, de basis. We ook ba, dat zou je zoeken morgen. Na jeugd moest ik abra, maar even stimuleer zelf a jeugd. Voet ik abra, je denkt zo je refi friend en family na a kondre money je nyang je teki. Maar te wan je regering kon, die moest maar die na cel toe. Want if de man een sroto de man die zie. Ik bang als ranang. Mina be slecht ja. Maar me dringi. Want dat mensen tak jong was aan ne klop. Maar toch allemaal winnie. Allemaal winnie. Dat fraude. Dat is maar fraude. 5 jaar pina desma. Teno mensen met beperking ook kiesmoni. Ome man ook kiesmoni. Skoutum ruk uit. Fugo je puansma, olino de, in de wagi. Dat vee wa win baga. Maar bij 150 nu wagi. En normaal lai olis repji de wagi. Dat betri itapakino. Isluita asan af. Want if je bij 150 wagi mee normaal lai olis repji de wagi. Want je volk een probleem. Skoutu moest maar ruk uit goloep desma. Maar je ziet nou de walos, maar de volks van nou je tak was school tutori, want man dat kwam vrouw kiri nang amramiere. Dit is dat op ze altijd, omdat een beleid no boom. Een beleid no boom. Maar aan je serevi. Een beleid no boom, if een beleid be boom, de sandis no bepsa. Dus on sama. This ano wan fostro santu, ibezere ta kwam dagube ap wan baby vutu ine mo fotuto. I forget dat ordati. Herinner desma. Dat want dagube ap wan de baby wan futu ine mofo. I forget dat as angry bekira dagu. Me no sabi that if the babies refe dede. Dat wan dagus refe tek wan baby. Nyang. They kan sap ofaro de. Ja no de. A kondre ne meki next passi ne meki next de mane do. Pe de transfer IMS de. Pe a money fu start oli de. Pe de money de. Is dat Samire, want ik ben tak toesma toch, dan met acties. Maar hoe gaat het in Suriname? Mensen die net uit Suriname zijn gekomen naar Nederland. Maar tak jongen, Fafa Kondre, eerste zal is mij tak jongen, Kondre, diri, adir moro Holland. Laka Kondre dir moro Holland. Dat dit tak je tegen winkri, je hebt ze Albert Heijn jong. De man doen noti, de mij verrijk de schreefie naar de familie. Maar zei de prijs niet zakken, want de man belooft dat prijs zou zakken. Des afrekeren, dis na so lei de man kovini. De man kon na so lei. Maar de man belooft alles, saniara. A beloof, pele beloof in de. De man beloof de egi saka.
No, de filuka, if ik nou weer krijg, dan ben vraag me af, wat moest je doen? Moest je kies een pensioen? 1800 SRD wan moon. Wat moest je doen? Moest je nou maar seki. If you no look boom, moest je pot een pis groen bana in voor dat steek. Want anomania moro, want amoni no sari. Want mij jere toen al los, maar SNS schreef je toen nodig. Kan je moest je schrijven je nodig, dat jongen, mina mon, maar biftek opa toen nodig. Ano opa, young boy, want moest je kandideer van young maid. Dan moest je schrijven go sting. Maar dat no bij de vakondre, want unodoro niet is voor miljoen inwoners. Allemaal bij moest aben boen, dan amoni sandi na kondre. Dan maak je over gas oil. Zo gas oil, die denk over gas oil. Im luku volk, a volk poti dape, jum luku yo volk, na volk stem poti dape. Maar de mane luka volk schrijf, de mij luku zo den schrijf na de igi saka. Masa ap money. Wat moet er nou gaan gebeuren? Want we zien dat, Een nieuwe wind moet waaien. Een nieuwe wind, een nieuwe regering. Een nieuwe regering? Maakt niet uit of de man Bondru, NDP, NPS, Moxie Morion. De man zit op Moxie Morion. Dan een man dat de man zit aan corruptiewet. Zolang hij vervoert, schroto. Meer zo maar de NDP-ratten of weet ik veel zo maar. De man nak NDP, want NDP na moro man sancha ontwikkelen. NDP bouw broodjes. Zal de man doen? Om een miljard ko in na kondre. De man kies IMF om een trans. Niet eens een pis planga. De man met een broodje, de man verve voor de man tak 8 miljoen. Wat doet dat die jongen? Maar wie onderzoekt die zaak? OM daar, de man ziet toch. No, man, onderzoek. En hier kondre kan zien toch van, hé, wacht die. 8 miljoen aan elkaar, want alle dit op een broodje meer. Maar als het true dat na 8 miljoen. Of nou een sprookje, Tori. Baka penem sa de man doang penem. Baka om een miljoen kwetrape baka. Nee, maar een broodje toch, nou een sprookje, mijn prima. De man verve even. De man tak 8 miljoen een broodje kost. De man praat money onderling. De man liever volle kepina. Maar dan heb je toch in Suriname heb je toch een DNA-leden, volksvertegenwoordiger. De man moest schieten papieren, de man moest een rapport van werkelijk. En van dan dus zo. Zo man moest gewoon op die zang. Mire, brief de man het schrijf moro. Want if you na oppositie, dat impact ja volk, want na volk poti dape. Maar allemaal mo fopi. En wat man dape lek Marinus Bay, te de man etak boenriedelijk, ja man. Roep politie, hij moet naar buiten. Auro konego. Maar no, je ziet, Tante heeft het volk gered. Want voor de regering aan de bego boom, maar dat nodig heeft een man de bekong, moro pina bode. Samsung man, amacha moro probleem. Deze meneer wil ook wat zeggen. Jan, amore probleem, Tjaar moet dan wat anders. Hij is gewoon een oplichter. Hij is een vervoerman. Hij ligt als man de volk op. Hij tegi op een volk zo met money. Hij tak ook berekenen geen money. Maar niet gaat om masra, want verstandsma. Voor je go beleg, want give me one money dat je beleg in het tijd dat je zijn bakken. En nog kan toch jong. Alle keren is moet go zo dat na in zijn met verang. Not more moet zo lang man is. Brus ik baterade taki om die jaren keren is een kans. De man heeft bij belasting. De man vervoer kondre. De man brus ik om een miljoen. Actie om een belasting hij bij. Nou, een procent de man heeft bij belasting. Vaak kondre kan gaan verzien. Maar brus ik dat in een koutere na tere ori. Zij doen. In een koutere horatere no mo. Horatere. Brus wij nou maar bigi oplichters. Dat is zo vervoerman. De man die zit in de sap, de man alle keren die moest concentreren morgen. If als er naar volk go stem die alle keren die no de. Dat kan karane ede. Maar dat is toch de man niet, dat is amsa. Dan ik kira ne kasana masai dat bij de kantoor. Poten wan kabot dat ze nego baka Afrika. Sorry mensen voor het taalgebruik, maar hier nou, wat is mijn accepte? Hoe lang bent u in Nederland? Hoe lang is daar Holland ba? Ik ongeveer bijna 30, 40 jaar die ze hoort. Wat was het nou voor het laatst? Laatst nu was ik bijna 18 jaar geleden. Waar ben je? Daar bij kamp Sachins eten, maar die bego bij de periode voetbal daar bij de eten. Abe kan go more beter en dan zijn de non. En mi luka periode non zijn dat ze nou no bij. Zijn mij go naar verkiezingsperiode me go look sai psara bij de man. Me go steun. Want China de medicijnen de fawaka. De medicijnen de, maar mi ga masra. Luko ja so onder so voer na so na man ja so. Mi ga onu kan me kon koop. Wan samenstelling hoe hip de man een adres in nationaal. Maar dan tegen als ze naar de bent dan doden opgeschreven tegen naar ziekenhuis.
Mi awan matia be gona sona las lede ama gona senang ano fu kwasi am e famana be lonko baka ohola tama be dede. Er is no bene. Dresino de. Dat na belagelijk fu senang. Dat de wel, maar er is no de. Dat er for you go in a consulate ak daar heb ik weer me visio me money op pai. Bio mus begin ter euro gide man. Ano kan akondene kan go so. Kama amandis be gide man mi awan nek dape asenang. Abe mus gona datara. Money moet zijn geen pijging van God doen onderzoek. En we zijn money die als maar dus manier God doen onderzoek. Maar je ziet dat allemaal, want we best wel een pakket om een pakket uit India. Yang sana man dat is na mang sa abanya te kan anya nati. Mine mastel India so een pina kondre. De go te kinyang go gis na man. An sana ma ere go te kanya la go dede. Sana vervaal dat de man is ziek ere. En ziek de meisje. Ano sige na sika de ere? If you be mag stem, say bodo. Mi, zaki? If you be mag stem, if you baba occasie voor stem, say bo stem. Mi na bo stem give partij voor bouta NDP. Want say de. Say de mi amang mora beter sai mesino. Afro Simon sa ekong mi hoop taki e afro horen streso da sa wini. En ano mo zo ro ko mo fu nga cha yun kan ro ko nga manis. A her gudu fu sonang dena Guyana. Afro Puchan, omemona ni jaga Guyana. Sare one moro. Dus if you look at kondre no de dat jong go achteruit. Ako achteruit. Jong ami gado masret. Laten we eerlijk zijn, infrastructuur senang usap taka water neer ekong. Nooit de maar de bouwen broki. Pede beginnen infrastructuur senang mek kalfe mek water komen na kondre. Je go bouwen broki. Hoe say bouwen broki do? Ome miljard jo pa fabroki. Pede mij fena modi. A her gudu fusona pede mij pot senego. De gen asnesi kansen na ene ken gudu. Adara trawa ekong de tek di one emorite den tra kondre masai ko na kondre. Ala de me kon gudu. Man nengre tanga baka. Anengre tanga baka. Troe arrechta kondre. No de mano abi. Sab sara de man tak tu. NDP, ABOP, allo Crioro partij de. Maar via na one partij. Dat is true. If the senang trong one partij, alla partij control one partij voor senang na Crioro partij en Engere partij, dan is ook morgen voor versie. Maar no allemaal heeft het zo gewoon. Maar zo want dat eigenlijk de mannen maar roken samen of allemaal aan de hoofd of sanasani. Amoni e play ni sa safe sana man. Allemaal aan het idee. Taki ano amoni direct e play een rol. Maar de man gos don yang money. De man vanaf zo'n de mens constant altijd money in yang zo'n de man ano no one tra koni en akon de yang so money de men yang. Alas president men yang. De man money o men miljoen de man abi in het buitenland. Mi gado masran. De man e pay balas en akondre. Innocent de man money sa de abak kondre. De dorose money. Nak balas ne de man. Je man e pay no drop balas en akondre. No drop balas en pay. Maar go to even in akondre. Go to de balas en pay. Belasting pay daarom ik tanyo regering kong. Ala de san mus devastat. Go to mus devastat. Oli mus devastat. No man e complay gangster. If you tak jong your concessies na breusis refi Jimja. A kontra no few. A kontra na alamang en na stad mus beheer a go to. Da a money fa go to e go na stad kas. Maar ine go no ma saka suma na you. Na yaba kondre. Die bouwt best doen, bijvoorbeeld stroomprijs, dan ben je zo, waterleiding. Terwijl waterleiding, nou je wandelt naar Kondre. Je kan gewoon van je het nooit. Water kan go, sommige water is zo'n migado masra, a heersen na lai water. Vaster nang kan timing dat je waterleiding ego failliet. Tje migado masra, laten we eerlijk zijn. Alasani voor de man na zo elektrisch stroom. SLM, dat kan je associëren money, maar no kan ook doen. One plane de man abi. Maar mi gado maar je 100 euro kon. Pay of money pay de man. Maar wat gaat wel goed? Wat utak maar los aan nego boom. Maar wat gaat wel goed? Next nego boom as na pato. No was aan nego boom. No was aan nego boom. Hoe kan dat dan? Want ja is don money kon say. Er komt geld binnen toch? Money kon in senang, ama money e gaden a chande bakamang adema luka hees regering kusana. Ala de masan den kantoro, sumas no mora kantoro. Go any keri. Suma mora kantoro, ala de kantoro so Hindustani. PC blakama is een kantoro. So Hindustani in de kantoro. Maar wat is de oorzaak? Oorzaak denk ze namang an achan na de kene puchan.
Amai druk de man go dora ondro. En man no one make de man kan loop toe. En de volk neken op. Lashman betaken toch. Uno pot nooit wat man san jers met pasturu. Toch, en a fout no daar in die stad. A fout dena a buba disi. Sana sani. Wat partij op? Bewust. Chan Lashman taken. Uno pot nooit wat man san jers met pasturu. Minele, ik kan go Google. Toch, de man dwing, den pepi, den povisi, de man going den ghetto. Biden smash thing op. No, 5 jaar je pina, 5 dong. Die no gas scoren na dat to teki. Maar no, de maar ik op no. Dem alatik ba. Alati. Ala de man senang try kon boom baka nong de sa national. Minen kanong. Daar regeren zij kono. De mij bribi na gese oil. Maar Oppenheimer nak beslagta blok 58 ba de man no pai no pai man. Ite ka kondre obra na pai man, meine pai man. Ai steeg. Bouw tabe, bouw broodje, bouw strati, bouw disi dati. Dat zei de. Des maar bij Libi. Toch des maar bij Nyang. Toch des maar bij Nyang en drie. Vadat kan ano sabi. De maar bij abden doen. Holland. Holland is steun de man disi. Je hebt de man si de man take money na IMF. Pe ala den tranche go. De man kies money voor Japan. Sa de man doen nga money. De man be seta watra wat alleen kon. Peasan pa won yalgo. O me de man be kisi. O me par miljoen. Maar if alleen kon no, afawaka. If alleen kon so nang esung tu patu sung. Samino loop voor de man afstrana. De man ego onderzoek tori. De man no onderzoek journalist no drapen. En if je tak na democratisch, dat onderzoek journalist. Ja, dan je long wat afro je wakti, maar dan iwan bar want tusma odi in Senang wat walo. Maar luki no de. Oh, in Senang no. Holland. Mi enikeri mi bar unu baya odi un kan luku mis unamasa mi mina Millerson. Un kan luku bong mi família nacional mi hor kak di un hor un sere bong taki ago alasani go bong nga una so nga perkisino. No forgetting stemgi NDP me begu nga gado masa nga na ris ala respecti oppo un ai in Senang no luku sa e kan fesi. No go meki go stem no de so me pramisi de begiu da ne go gi unon. Oppo ai non, if u no oppo non, mi kan kondigwa olo mi kon kapu e de pot verstangun en je dan tapen bakang. Ja. Dres des man no de, maar een fosigwe bara fra mooi shoot odi, shoot saterati de en sapatu odakti de, sawa borti de. Sama borti de. Mi denk sama bori boy no de, mi sama bor fa de mam denk me bor wang moksa lazy. Mooi moksa lazy nou, eet smakelijk strak en me dat grand tang Italië de luku mi baka de otak baka. Ja, aseti. Power. Ja man, we gaan weer verder met Lucien. Lucien die staat hier op de Dappermarkt, waar je natuurlijk altijd zijn lekkere worst mag komen kopen voor een redelijk prijsje. En natuurlijk kan je zeggen, als je die want mijn jamera. Kippenworst van Almilo. Hé, dat je boren hè? Ja, mijn king. Ja, mensen is een beetje bescheiden, maar Amadera. Lucien, en de situatie met dat jongen. De man en nakvrouw, chiefvrouw, angin serifi, walau san epsa, welo weer de. Situatie van kondre toch. Ik denk dat if politie moest rukken uit benzine de. Van benzine no kan dienen, want dan president er bijna 25 wagi dat wel olie. Dat was een nek klopt toch en dat volks do in een yang. Ay we wacht die 25. You up bereik voor konta pas strati tak no manero ko dat low na kondre tak no mane guaroko make them go roko ma pele vakbondsleider de chowman frieter na egi blakama tu de man loba frieter tek chowman na regering en lang money dat le mai liba volk ke pina maar si NDP versterk de NDP wini ala de vakbondsleider dis de man yagi gua oso tek young boy jongens manga capaciteit ede. Maar si no de se statuto Pakito alamangwa NDP fama traman baka tigri barba kapatito aman bego sribang innes ji bouters so samango da NDP aman bego sribines fu pur bouta tu jouw mening is dat jongen hij hoeft niet te gaan mina botekama boteama go sribaka innes. Dit na tumo fogong, want aan mijn chitak NDP otron de grootste, daar man go pet. De man dat de man yagi, de man na hoi grimang.
En Fafatratori voor iets aan Fatraman baga Belfort. Belfort kamsa, amanat kamsa, want amanat loba kondre toe en amaishi soort partij amam desang loba kondre. Maar als je dat bouwt, best het akkoord. Maar bij feit bouwt dat even. Maar is je dat allemaal, Ja toch, want pakito ang achan bero ko sa mo tok instant sumas rota man. Mati na no ye longa NDP, mi no bote kamang. Dan amang go in nes go strip ji bouta tok, pur bouta tok. Belfort is een goede aanwinst daar, de NDP. Ja, want hij in de assemblee, Belfort Otaki. En dat milo fama dat hij. Wie is nou maar eigen partij, amo Sena Vlam. Ja, want amam be Sena Vlam die de man voor Abab. Tuurlijk, amo Sena Vlam. Terwijl amam is doing Abab toe. Ja, ook de man misif chill, kwam konsiki magado de. Tino do ogri altijd in a vrede next. Je kon boven water bakken. En mi brita kan kon boven water. Man komt boven water bakken en natuurlijk. Een juiste keuze. Een juiste keuze. Want Abab aan man op draai. De man die denkt zo den srefi. Zo den srefi. Of NPS fight je de man dat hij want kan de NDP moest ook aan man na suma. No man, de man be mek des mabigis mafugonyang tek bacha wanga lisi na lansi grong. Mek de man be de onder Holland ete. Dat de mek des mago actief na foyuru mating. Te 6 uur bakan na fu een pakalesi, een pis bachau, een pakje sukuru. Next morning is mij kon 7 uur neta oso. Zo'n NPS, en dan de man mek atek onafhankelijk toch. Ik kon er nog stabiliseren, maar het is onafhankelijk. De man laat nog kon nooit moro toe. Pina NP nieuwe partij moest komen. NDP, de man laat visie naar de nieuwe partij zijn, de naar de toen nieuwe win, de man laat moest bondru. Maar NPS sera kon. NPS hara stekker puro volledig die man is doen. Alatikba, olanga man be mara stekker la man no tak next. Ednel, Patricia Ednel be taki. Sumana geregerik voor. Je voorzitter moest taki. Na Patricia ben je na voorzitter. Maar de man no doen boe vanaf fossi na bachou de ma pengel be mek des man go tek vanaf foyuru mating. Terwijl we de onder Holland ete plus money be himoro de man. Gides ma money mek de guawen Chris Refi. De man mek des man go actief vanaf 4 uur in de ochtend naar Lansigron voor een pakje reis. Waarom doe je dat met je eigen volk? Hey, maar zeg zo met denken, die bouwt bij de BTW no bende, hè? Dus no BTW de, dat pamon dat ego. Amotego family and friends in chance sakanang en vrouw tok Melissa de mij fura kondre de man loba kondre de saka dus feitelijk de moro money ko ina kondre isa me money de man furu no heeft de man sroto de man sroto de man sroto de man ta verkiezing en ori ala greni mustapu en no man complay mafia amasa wini na you aba aleiding chan eerste man va kondre kong te kotak NDP wini. Maar dat de biggie man van kon de na chance. Dat is mijn takkie toch de biggie man. Ina maktimoro, zolang je lassie. Ina maktimoro de onderzoek ook doe. Ja, maar leren nou jaren wacht nou. Zolang een man het pura am steken na man neki. Zolang een volk kiest die zo'n partij ifayakba. Ja, maar na president het hè. Amana president ete ma alagreni mustapu mati lasi. En na president ete ik had ook zo met gooi met. President moro jong zolang de volk kies die wantra partij. Naf even ja president. Ja, maar wie sa maar lasi maar na president ete. Dus amaka tak emi lasi jong mina president met gooi. Goepe. Want amaka tak ete opa grens die met gooi. Nou na president ete. Opa grens. Dat uitleveringsverdrag de. Wie spamango te kamang. Pede money de. Pede smasan de na ziekenhuis de. Ome toekomst de. Chisa bekantro minister de. Want kondre iedereen om gezondheidszorg en onderwijs. Want wij gaan eraan. Die jongeren moeten overnemen. En if dat nakpanya. Onderwijzeres ne kies money. Autonoma chades magogo binnenland tenu on vaak in een kondre. Oké, we zien dat mensen alles maar het tak jong wat change moet komen er moet een verandering moet komen maar de vraag is nu wat gaat er gebeuren? Want in Amerika dat alles maar de mij tak jong zo ook als de want we vrede dat allemaal nyang. Allemaal nyang. Look, anego amanyang. Je kan nyang maar je doe. Maar je nyang maar je ne doe.
Amai so amane gobung. Want al just ref de menyang, maar mij doe. Imoni je kisi. Je mag niet aan mij doen. Mij doe. Iemand zeker. Je nooit op 10 schone vinger. Maar zolang je pot de sannas apprecie. Want twee keer moest komen. Dale mij doe dat we ja toe dus de mij. Want altijd dat de je op one. En if de man niet wan corrupt maar in het systeem. De man verbannen man sroto. Wist na je eigen partij man. Dus de procureur-generaal dat nou moest doen, nou op de juiste plek, procureur-generaal. In de afhankelijk, ino mag de nanga meng. Dat nou een procureur-generaal. Daarom ik een vrouw die sparak zing. De man sroting. Va de man wini, want pen hem case. De man bo onderzoek, dede. If mekaar case die sasma bem onderzoek, alla case dede. Dus a boy san to kibaleti, tak desma de tapa pascoot. Ja man. Niet sama kontak jong, ama tak jong osep sai sana ama bigi tak no. Ama leti want ama akel mekamang. Dus ama sapwa losani en ama tak de waarheid. Je ziet tak de waarheid te want je ziet nog de tori paraxine onderzoek. Maar no de ama da Amerika fa magwasa na sop sa jong. Even maga saranang. Sale mo madanga mala sroto de mo wasrota man. Meer niet. Ja, brada, gaan jou de baka cultuur TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. En dan gaan we brada voor nu jata Holland. Fijne. Ben. Fijne. Ik go. Ben, je volgt de situatie zijn dan orde. Jawel. Wij vinden dat ik go. Nou, ama kom slecht nodig van bij de positie. Maar allemaal doen moeite dat permissie. Maar ik kan het soort mee want samen doen san boom. Samen boom. Nou, samen doen maar pina de man. Wat allemaal bari. Ja, tegen jou. Wanneer voor mij is de man bij de ja. Ik krijg maar ik krijg. Samen tegen. Ama time mi taka dama gwe am te ama take mi ma jabu ko yo wan sere kipsa ana ma ba kondre ja gi want if we make them konja ya manokang sama take diri ama time mi take on tama wiselo wan barki dama bai tusani dama na next moro Pamai doe jong. Yo met tegen ama bi krab yo wat if je salaris na 3000 of weet ik veel om in de mij verdien kolo ko taka amai ta ma oso dape en de ma actie bijna toe barki dala voor oso. Dat om aan mij verdien. Amai podi voor mij IT 10 dus zo. Dus dat deed. Dat promus rokete. Ama bijna 3 job. 3 job. Dat van mij doe jong. Met tegen jou. Energie dat TV. Ama ne sinoti. Maar nou maar daar Holland. Ama daar Holland. Mi te kaman kontok. Kom kon. Koiripje zo. Koiripje zo want maar overspannen. Ja. Maar daar me even maken. Is kan zoetang otang. Unos mino sabiera. Mino tegen. Thank you. Maar if you want to was my audience and the man say looking, so my bar audience hoor. Jongen de brada afta meka. Wat tijdje mino go dat peo. Ola ino we. Amos de wa 20 jaar. Ja, ilang ama. Ja. Maar dan ik go luku. 3 jaar. Ja, is mino bang. Dus even verkiezen kon je tak jongen wat change moest kon. Tuurlijk. Mi op een man kan te karo dat heb kan zitten maar komoro bung. If you be my stem, so my boss stem. Mi no boss stem. Wat mi no sa so stem moro. Is en tak no alaman awang. Abo baras ma odi dat met grand tangi toe. Ja, tangi Joseph. Abo, thank you. Ja, Bransa hier op de Dappermarkt. Kan zien we een mooie, prachtige dame hier. En de Milaba stijl, heel zo dat hij. Waarom vandaag zo militaire kleding vandaag? Ik had er zin in. Ik zag het in de kas hangen, dus ik dacht, oké, vandaag. Ja, geweldig, heel mooi staat je. Vooral met dit weer. Dankjewel. Wat is uw naam? Angela. En Angela is geboren in Suriname? Jawel. Geboren in Suriname, Paramaribo, ja, klopt. Heel mooi. Fushi de Seransma natuurlijk. En hoe lang woont Angela hier in Nederland? Bijna 50 jaar. 50 jaar? Dat is wel lang. Ja, heel lang, ja, klopt. Hoe vaak ga je naar Suriname? Wat zegt u? Hoe vaak gaat u naar Suriname? Voorheen, voor de corona, ging ik 2 keer per jaar naar Suriname. Oh, dat is gezellig. Het is Suriname, hè? Gezelligheid? Ja, heel gezellig. En de situatie in Suriname, die volg je ook zo een beetje, neem ik aan. Oh, niet echt hoor. Ik ben niet zo met politiek. Maar ja. Ja, mensen daar. Van de mensen dat het niet goed gaat, alles is duur en zo. Dus ja, wel een prachtig land, Suriname.
Ja, heerlijk land, we blijven het promoten. Je woont in Nederland, maar er gebeuren ook rare dingen hier op dit moment. Trump, Poetin, volg je dat wel? Oh, niet echt hoor. Ik ben niet met politiek. Wat doe je dan? Wat doe je? Wat doe je? Ik werk. Wat voor werk doe je? Ik ben in de verzorging. Ja, en ik zit ook op school. In Suriname hebben ze veel mensen nodig voor de verzorging. Ja, dat wel. Maar oké, ik hou van mijn land. Maar nu ben ik hier, dus ja, ik weet niet wanneer ik terug ga. Dus. Ja, 50 jaar ben je hier. Maar goed, vandaag zaterdag, wat ga je vandaag doen? Je bent op de markt, je gaat inkopen doen. Ik ga het werk, hè. Ik ga naar een andere cliënt. De laatste, ja. Je hebt het druk. Ja, ik heb het druk. Nou, geniet je ook van de zon? Ja, u ook, hè. Jullie ook, hè. Wil je nog mensen de groeten doen die nu kijken? Ik doe iedereen de groeten in Suriname. Mijn families, mijn nichten, mijn neven. Iedereen die me kennen. En ja, we bellen elkaar. We zien elkaar weer een keertje. Ik geniet ook van de zon hier. En jullie ook daar. Geweldig. Nou, dankjewel dat je voor de camera bent gekomen. En blijf ons volgen op Cultuur TV's. Oké, dankjewel hè. Doei. Dag. Ja, Barangasa, hier zijn we ook. Hier lekkere barra, hier op de Dappermarkt. En natuurlijk, hier kan je die lekkere Surinaamse heerlijke barras krijgen. Hé, hoe gaat het ermee hier? Voor alle kijkers en luisteraars, welkom in Paradise. Live vanuit de Dappermarkt Amsterdam. Sarjus Barra. Sarjus Barra. Het is prachtig weer. En we zijn er weer. Goed zo, we zijn er weer. En hier kunnen we die lekkere barras halen hier op de Dappermarkt. Hé, hoe laat ben je hier? Hoe laat begin je? We beginnen ongeveer om 7 uur 's ochtends tot 7 uur 's avonds. 7 uur 's ochtends tot 7 uur 's avonds ga je hier die lekkere barra. En wat gaat het meest? Wat verkoop je het meest? Gevulde barra. Wat zal ik zeggen? De normale barra is geliefd, maar de gevulde barra wordt geliefde. Oké, mooi zo. Hey, maar je volgt de ontwikkelingen ook hier in het land. We zien dat de situatie verandert zo een beetje. Hoe sta je eronder? Hoe kijk je ernaar? Trump, Poetin, noem maar op. Hoe kijk je ernaar? Het is inslag en kering in de wereld. Dat is het. Het is de onderbuikgevoel, laten we het zo zeggen, die is aan het wankelen. Zoals altijd weer. Het neemt niet af. Hey, maar ze zeggen je moet water gaan opslaan. Je moet cashgeld bij je hebben. Hoe doe jij dat? Heb je al een voorraad thuis? We zijn flink aan het, u ziet het bakken hè, we zijn flink aan het bakken. Maar wat zal ik zeggen, ja, het moet in de omloop blijven hè. Het moet in de omloop blijven. Nee, eerlijk gezegd, het is schrijnend dat in de media dat er zulke berichten rondgaan. Maar, zoals we altijd al hebben geleerd, je moet altijd wat op zak hebben. Want anders, maar niet te veel sparen, want je moet het ook mee kunnen sjouwen. Behalve dat, je weet, als mensen weten dat je cash thuis hebt, hè, wat gaat er gebeuren, denk je, in plaats van op de bank? Dan worden we bang. Hey, ik ga je een prettige dag wensen hier op de Dappermarkt. Ik hoop dat het lekker mag lopen met je barras. En wil je nog mensen de groeten doen daar in Suriname of Nederland of waar daar ook ter wereld? Iedereen ter wereld, wees lief voor elkaar. Steun elkaar in deze moeilijke tijden. En er gaan nog moeilijkere tijden komen, wordt er gezegd. Maar maak jullie niet druk, want een barra never makes you para. Een barra never make you para. Hier op de Dappermarkt. Weer Cultuur TV speciaal voor jou hier op deze zaterdagmiddag. Hier te Amsterdam. En natuurlijk, je ziet het. Mensen zijn volop bezig nog inkopen te doen hier. En natuurlijk, tak alles maar was goed Odibaka. Het is een gezellige dag geweest hier op de Dappermarkt. De mensen doen lekker hier inkopen. En natuurlijk, wij van Cultuur TV gaan lekker groeten. Lucien ook, die lekker druk bezig is met de verkoop van zijn lekkere kippenworst. We gaan groeten mensen. Take care. Lucien is druk, dus ja, tot de volgende keer dan maar weer. Hè? We barwalas maar biggie odi en een lekkere worst en guawaka. Goed, mensen, iedereen, weet ik hoe grand tangi voor alles. Blijf Cultuur TV volgen. Hè? En make alles aan wakko boom. We hoop dat alles aan sawaka morobong ini unshuti sanan kondre. Nederland, Suriname, overal ter wereld. We bar asma, wan boom, bijodi. Tot de volgende keer.
Kingtip Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Een bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner?
Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. No hornot lo tambri binu srefi. Una de westra namang. Vaderland. Suriname is je vaderland.